Goedemorgen, je spreekt met Jitske. Ze zegt nooit nee. Ze is gewoon heel lief. En ze kan gewoon helpen de meesten gewoon bij naam en dat vinden patiënten niet prettig. Dan heb je wel het een en het ander meegemaakt, hè? Ja, dus... Maar iemand die het zo werkt, die moet altijd de meesten goed om hier te komen. Ja, hij zit er een visje water hier. Ja. ik vraag het haar even. Wacht je even? Mensen zien Jitske eigenlijk ook als een praktijk. Ik ben een eigenaar, maar ik ben niet de aanspreekpunt. Ze vragen heel vaak, is Jitske er net? Of wat ze nou spraken wel een meidje, waar is Jitske? Of telefonisch Want- ook van, mag ik niet met Jitske praten? Ja. Ja. Zo vertrouwd is het van de meesten. Dus 40 hier. 40 jaar, ja. 40 hier bij de Koskendokter. Ja, 40 jaar bij de tandarts. En ik was 16. Ik kom uit een gezin van 4 kinderen. En mijn vader is meegeweest op het sollicitatiegesprek. En die zei, dat kan ze wel. Dus er was een meisje van 5 en een jongetje van 1 jaar. Dus ik ben 1,5 jaar ben ik bij hun thuis volledig geweest. En toen ben ik dus hier half in de praktijk en half thuis gekomen. En toen heb ik eigenlijk 12 jaar aan de stoel heb ik gestaan. En nou, toen ben ik in de balie gekomen. Ja, ze kent gewoon niet iedereen. Ze had ik al bij opgegroeid hier in de praktijk. Dus, En het is gewoon leuk, want dan komen de meesten binnen. Ja. En dan zitten we te ziekje van wat is jouw naam? En dan staat Jitske wel eens achter en zei goedemorgen, nee, bijvoorbeeld de Vries. Ja, want dat weten we natuurlijk nog net. Nee, dus dat is wel heel leuk. Waar neemt hem? Ja, ik neem wel. Goedemorgen, u spreekt met Margriet. Ik hou ook altijd de kranten bij met overlijden en met geboortes en zo. Van als mensen daar komen en zeggen, nou, dat je dat weet. Of ik meld het even in de computer van, nou, ik stuur ook kaartjes namens de praktijk. Nou, dat vind ik gewoon, ja, ook mijn meerwaarde voor de praktijk. Ik vind dat gewoon leuk. Moet je ook nog weten wanneer je moeder weer komt? Ja, geef me maar een stekkertje mee, want... Wat is haar geboortedatum? Ja, prima. Tot ziens, hè? Dus ik had vandaag ook weer een telefoontje waar ik eigenlijk al een beetje stil van was. Ja, wat moet ik daarvan zeggen? Een man, die ken ik toch ook al 40 jaar. En die meldt dat zijn vrouw een beenamputatie had. En dat raakt mij. Dat vind ik. Ja, ik kan er niks aan doen, maar het raakt me wel. Je weet zo wel, ben ik meestal een Oegrisko en Hegeland aan dat. Ja. Nou, en daar kan ik heel goed mee om die gerust te staan. Hè? En vriendelijk wijzen. Ja, dat is hij. Dat is hij. Ja, het valwoord mij en hoeft net bang te wezen en al die dingen. Daar je een stukje rust van hebt. Oké, noteer ik u dan. Ja, tot ziens, dag. Goeie. Wat heb je een mooie naam? Niks. Niks? Niks. Maar wat doe je hier dan? We hebben gewoon even een patiënt. Ik ben 60. Ja. We doen een dagje uit vandaag. Ja. Ja. Goeie. Goeie. Wat heb je mooi? Erfenissen. Jo? Chinees. Een Chinees? Ja. De Chinees. Ja, net een Chinees. Maar Hij is net daar... een Chinees van hout. Ja. Die Chinees. Oh, leuk. Hoe kom je hier, jongen? Die ik van een maat kreeg.
UFO Bert uit Bodegraven. Hoe? UFO Bert. UFO Bert. Ja. En daar heb je dit beeld van. Ja. Stond bij hem in de garage. En hij is van een vrouw uit Den Haag gekregen. Dus, maar ik ken het net via op internet. Dus ik weet echt niet wat het is. Nummers tot 200 mag naar binnen. Op de eerste etage vindt u de experts voor de boeken, schilderijen en printen. En andere experts op de derde etage. Wat helemaal zat, mooie antieke gewot of... Nou, behalve met vrouw niks, man. Nou, daar gaan we. Ja. Dit is hem. Ja, u bent in China geweest? Nee, ik ben overal geweest, behalve China. Nee. Maar hoe komt u daar dan aan? Van een vriend van me gekregen. Die is in China geweest, dat kan haast. Nee, die had iemand gevonden in de tuin. Oh. In Den Haag. Nou, dit zijn dingen die dus gemaakt worden voor de huidige toeristen. Dit is dus echt lokaal gesneden. Zodra je buiten die grote steden komt in China, ja, dan is het toch echt het platteland. En daar heb je een heleboel werkplaatsen waar mensen voor een appel en een ei dit soort dingen maken. Nou, waarde heeft het dus niet echt. Het heeft natuurlijk wel een decoratieve waarde. Ja, als je dit in een tuincentrum ziet, want die zie je wel eens in een tuincentrum, die importeren zulke soort dingen ook. Dan betaal je zo'n 125 €. Ja, ik heb er 2 doen. U kunt rekenen dan. Nou, dan heb je nog een potje meegenomen en een schaaltje en een weet ik veeltje. Ja. Nou, dat ziet er heel leuk uit, maar dat is ook gewoon uit de firma Creatief met Kurk. Hoe ging het? Nou, het viel niet tegen. Ja, ik vind het een behoorlijk interessante verhaal erom. Ja. Ja. Het mag wel boeiend vertellen. Dus, Ja, dat is heel leuk. Dus je hebben heel wat leerd, Joet. Ja, absoluut. Ja. Zuinig wezen.